Zo'n dikke mannen traint Epke in deze hal. Dat oude week het boek van NOS-commentator Hans van Zetten hoe handige waard onder Turner. Het is behelpen, maar het is in elk geval wat. Ja, nou, best genoeg. Ja, helemaal als het op vrij korte termijn een uitvalsbasis moest regelen, dan heb ik het heel goed verder. Een warme hal, er is genoeg lucht, zet de jam wel die ramen. Krijg nog hichten om mijn ding te kennen doen. En natuurlijk, er zit alleen geen rekstok en een paar hulpmiddelen. Dus het is net zo ideaal als in de turnhal, maar voor deze periode wie het hartstikke mooi dat ik hier terugkom. Zo klinkt het positief. Dat is Epke eigenlijk altijd wel. Maar hij is ook realistisch en misschien ook wel een beetje zwargelijk. Want Epke is net met de jongste en staan trainingsachterstaan haakt er vanzelfs wel even in. Ja, ik heb Euroweek uiteindelijk niks kennen van qua turnen. En dan best wel aardig afzeggen. En het is toch wel lastig om in zo'n situatie weer beter te worden, er trots te bouwen. Dus het lukt me wel om een bepaald niveau vast te houden. En het is ontzettend belangrijk om dat ik te doen. Want dan zag het wel heel erg fut. En dan is het echt maar de vraag, komt of waarom. Epke maakt hem dus zwaar genoeg het herlien van de spelen. Net al in de zijn eigen training. Maar ik omdat er een vanuit gaat dat zijn concurrent, Miyachi, hem toch nog plaatsen kan. Nee, Doha mocht dus omdat hij in Melbourne net een scorehelft van Fitje in heel volgens mij. Dus ja, als hij Werm Soensen volgend jaar net weer zijn limiet stellen en als hij dat dan wil helpt, hij is ook weer een jaar beter, want hij is een jonge kerel, die groeit elke jaar weer qua niveau. Dus ja, voor mij is schat ik dan de kans in dat hij daar op die wedstrijd heel goed zou kunnen staan.